Ik ben hier net samen gewoon in een huis. Ik ben hier wel op een boerderij. Net samen boerderij, maar bijzonder. Want we zitten in Borkerij op een... Eiland. Stel je voor hè, dat er nou visite komt. Nou, dan moeten ze maar het bootje oer. Nou, ik ben Klaas en ik heet van achternaam Bokma en ik ben Jochen Ier. Nou, eigenlijk is het een melkveebedrijf. Met kei, Jersey kei. En kruisingen tussen Jersey en Vlekvee. En we hebben een peer Holstein. Waar gaan we heen? Naar de Bergen. Hoeveel bent er? 2. En waarom ga je in Bargen? Nou, mijn huis vindt het een leuke hobby. En voor het vlees ook nog. En we krijgen nog babybergjes. Has ik nam? Ja, nou, die gouden hiet lap en die hiet spek. Waar had die graag betocht? Mijn huid. En wat vies je over die dam? Ik vind het helemaal geweldig. Maar zoals wel boer willen willen. Ja, heel graag. Dus dat is wel die plan. Ja, dat is wel mijn plan, ja. Uiteindelijk wel. Want wat is er nou uiteindelijk zo mooi om op zijn plaats te wonen? Nou, ja, de avonturen. Ja, want wij kwamen niet maar kreeg onder de boot en er sprong er al een kjel in de sleet. Ja, dus dat is echt een avontuur. Dus dan bleef hier altijd avonturen. Ja, En kisten zien je van die avonturen nog eens vertellen? ja. Nou, bijvoorbeeld, nou, dat ben echt avonturen. Bijvoorbeeld, ja, er weer eens een keer mijn omke, die hier eens een keer met de shovel, die is een keer omvallen. Dat weer echt een avontuur. Dat soort avontuur, maar trekkers omvallen. Maar als ik al je ding leren om boer te worden? Ja, zeker. Heel soort dingen. Bijvoorbeeld hoe het gedrag van kei en sa. Ja. En al je bodemleven en al je hele dingen die gewoon belangrijk vinden. Dat is weer een mooie dag. Ja, En een heel soort succes om boer te worden. ja, zeker. Nou, bedankt. Komt wel goed, denk ik. Ja, zeker.